Zoend de sloop van de bebouwing is het harmoniekwartier aanzetten maar stekken. Borden waskogje voor de gevaarlijke groen dit je leidt. Er zit vervuiling, een verhoogd koper- en loodgehalte geloof ik en zink hebben ze aangetroffen. En dat is natuurlijk niet goed om daar met je blote handen in te gaan graven. En dat betekent dat de archeologen in beschermende kleren aan het werk moeten. De groen is net gevaarlijk als je er gewoon oerheen rennen, maar wel van wat je een schep in de groen zet. De archeologen zullen op zoek naar de resten van het 15e eeuwse ljouwert, die het nevens de deskundigen hier te vinden binnen. Vanaf de 15e eeuw is zeg maar de stad uitgebreid. Eerst had je daar het centrum, het middeleeuwse centrum, tot aan de nieuwe stad ongeveer. En na de 15e eeuw is de stad verder uitgebreid, richting het zuiden. En op dat moment zijn hier langzamerhand woningen komen te staan en hebben hier vooral ambachtslieden gewoond. Smeden en timmerlieden en schoenmakers en dat soort mensen. En daarna is het terrein eigenlijk steeds een soort handelswijkje gebleven. De opgravings door je aan eind augustus. Alles wat aan die tijd voen wordt, gaat van naaier onderzoek naar het archeologisch depot in Nuis. Voor tentoonstellings kunnen de vindsten waarom hellen we naar Ljouwert.